Mede namens het bruidspaar heet ik iedereen van harte welkom in de Grand Hotel. Ik werk al 30 jaar als entertainer, zangeres. En ik breng zingen en comedy samen. Het huwelijk wordt het best beleefd als geen van jullie twee de broek aan heeft. Liefde. En dan voeg ik een gospel of Motown soul tintje aan een feest of aan een bruiloft. Go into the chapel and we're gonna get married. Dan verklaar ik dat jullie door het huwelijk aan elkaar zijn verbonden. De tip die ik je geef, zoek mij op in de muur. Dan heb ik het gevoel dat je zingt alleen voor mij. Dan ga ik uit het stoel springen en ga ik halleluja!